De loonsom van de staat moet drastisch worden verminderd. Een van de manieren om dat te bewerkstelligen is de verplichte registratie voor ambtenaren, waarmee het ministerie van Binnenlandse Zaken, BISA, vanaf 1 oktober begint. Deze registratie zal verschillen met de ambtenarenregistratie die in 2020 was opgezet. Minister Brontosse Mohadjo legt uit dat de loonsom van de overheid nu veel te hoog is en wel 14% van het bruto binnenlands product. Het ministerie wil volgens hem ernaartoe werken dit percentage terug te brengen naar 7%. Wij gaan ervan uit dat met de verplichte landsdienaarregistratie, let op, verplicht voor iedereen, van directeur tot secretaresse, iedereen moet zich registreren, wij de loonsom kunnen zakken, omdat we nu al weten dat wij mensen uitbetalen die overleden zijn, dat wij mensen uitbetalen die op meerdere directoraten werkzaam zijn, mensen uitbetalen die niet eens weten dat ze ambtenaar zijn, mensen uitbetalen die in het buitenland zitten. Dus ik denk dat we daarmee miljoenen gaan besparen en dat is goed. En we gaan het makkelijk maken. Je kan je of fysiek registreren, of via internet, of via onze mobiele registratie. Maar dat gaan we nog afdoen, dan gaan we het volk informeren. En de registratie begint 1 oktober. Als je niet registreert, stopt het. En als je bent overleden, kan je niet meer registreren. Als je gaat registreren, dan moet je ook aangeven waar je werkt. En dan kunnen wij kijken of je op twee plekken werkt. Als je geen werkplek hebt, want dat zijn er bij sommigen, dan weten wij dat ook. Dan kunnen we je plaatsen bij de Shared Service Center. Deze registratie is onderdeel van het goedgekeurde Public Sector Reformplan. Somahadje zegt dat er nog nooit een programma voor de hervorming van de publieke sector is goedgekeurd in Suriname. Dit behelst volgens hem een groot project. Met de verplichte registratie zullen er ook stimulanspakketten komen voor ambtenaren die de dienst vrijwillig en vroegtijdig willen verlaten. Het eerder vertrekken uit de overheidsdienst zal ook de loonsom van de staat verminderen. Er zijn drie groepen die we nu hebben geïdentificeerd. De eerste groep is de groep 55 en 35 dienstjaren. Daarvoor berekenen wij het als volgt. Als jij zou werken tot je 60ste, moeten wij je nog 5 jaar uitbetalen. Als je 55 jaar bent, maar dan gaan we je 2,5 jaar uitbetalen. Dus je krijgt dan 2,5 jaar uitbetaald plus je pensioen. Ben je 56 en je bent bereid de dienst te verlaten, moeten we je nog 4 jaar betalen. Maar dan gaan we je de helft betalen. 2 jaar en zo aan 57, 58, 59. Dat is de eerste groep. Dan heb je de tweede groep. 0 tot en met 5 dienstjaren. Dat rekenen we als volgt. Als je 1 dienstjaar hebt, betalen we je 12 maanden uit. Heb je 2 dienstjaren, betalen we je 18 maanden. 3 dienstjaren, 24 tot en met een maximaal van 36 dienstjaren. Wat gelijk is aan 5 dienstjaren. En dan mag je kiezen. Zeg je Bronte, ik wil dat geld hebben en laat me. Dan is dat goed. Maar als je zegt, ik wil ook gestimuleerd worden om ondernemer te worden. Geef me cursussen, dan gaan we je daar ook bij helpen. En je krijgt 3 jaar SZF-verzekering. Dus ik denk wel dat een aantal mensen de dienst gaan verlaten, zichzelf gaan scholen tot ondernemers. Dus het is nogmaals vrijwillig, maar ik denk dat de stimuluspakketten zodanig zijn dat de mensen wel bereid zijn om de dienst te willen verlaten. Minister Somahadjo zegt dat er rekening is gehouden met alle risico dat iemand mogelijk weer in dienst kan treden. Daarom zal er een contract worden getekend met de mensen die ervoor kiezen om vrijwillig de dienst vroegtijdig te verlaten. In het contract wordt opgenomen dat zij binnen een bepaalde periode niet meer in dienst mogen treden van de overheid.